Wir laten dich niet in de steek. Dankjewel Frits Pelt in Venlo. En het is eigenlijk ook wel een mooie rondtour langs alle Limburgse dialecten. Van alles hebben we voorbij zien komen. Tussen Heerlen en de volgende plaats, ja, tussen Heerlen en Kerkrol, doorleed een isoglos, een taalgrens. En dat gaan we natuurlijk huren de komende minuten. Dus kijken, wat zullen we... is het een idee dat we een buurt... Zullen we een buurt doen, Emiel? Even rust. Rick, een buurt? Even rust. Wat even rust? Nou, luister naar een buurt. Even geen muziek. Ah, oké, maar wordt er wel een buurtmars hebben? Heb je dit? Ja. Daar is ze. Oes Kerkrol, daar Verkousen. Opnieuw, ga ik even weg, want dat was helemaal niet goed. Waarom was dat niet goed? Ja, ik vind het zo jammer. Wat was niet en goed waarom dan? nog het aankondigen, gewoon vooral begonnen. Dat is niet waar. En zo'n mensen moeten fatsoenlijke aankondiging. Ja, dat ook opnieuw. Jongens, geen ruzie. Doe opnieuw. Dit is al ruzie genoeg over corona. Ja, nog een keer. Of zoals ze zeggen, Venlo, corona. Corona. Zeker. Daar is ze voor ons. Oes Kerkrol van de Kerkrotse Vastelovensverein natuurlijk. De oud-prins van die verein. Maar nooit de buitenreed nog gans uit Zoetermeer. Verkousen. Ja, de Kumper is stadsminister. En nu gaan we. Dat is al. Doe nog een keer dan. Nee, dat is goed nou. Huur op. Beste fans en fanzinnen, de tijd dringt. Het is de highest time op de ovenklok. De lockdown duurt eeuwig en nog langer. Lu zijn de kluts kwijt. Verzin er zelf kwijt. De wereld en vuur je naar de kloten. Verzin het niet meer zitten, lu verzin er niet meer oes. Kijk dan in de spijl. Lang horen, kort verstaan. De kapper Hans is verbonden die lang horen je neonozemen in Den Haag. Dat kunt nog zeker van, zal ik vertellen, jongen. Het Frida, dat is die vrouw, zaad vanmorgen nog aan mij. Kijk dan, zei jong, met dat kop kan ik toch niet blijven rondlopen. Ik zag een kind dat uit zich 53 jaar moeten overleggen worden. Jongen, er werd al te gemakkelijk over gekald, hoor, over dat kapverbod. Hoor. De vrouw van de Heini, dat is mijn beste vriend, de Heini, is 7 coronakilo's afgevallen. 7 coronakilo's. Dat had zich de been geschoren. Dat had een kapvergunning moeten aanvragen. En daarom, beste Limburgers en Limburgeressen, als spasminister voor vastelovens en andere ernste zaken van het ministerie van WHO, van wiekserij, ouwhorerij en opstriegerij in Den Haag, hees ik mij en u ook in naam van mijn partij, de KVP, de Kerkrotse Vastelovenspartij, hees ik u van harte welkom op mijn vuurlaatste persconferentie Vuur door 11e golf. Welkom, dames tot en met heren. Kijk, dat huurt ze nog. Weet ze niet meer dat jong hamsteren? Ja. Hamsteren, nee, dan hamsteren. Ja, ze kennen ze wel, ja. Welkom, dames en heren, schön om nu nog eens online te zien. Echt online, het populus ordinarius digitalius testiculi Limburgensis, zeg maar het helgekookt eiervolk van Limburg. Online, lu, online. Het enigste wat vroeger online was, dat was de onderwijs van de oma. En nu is al de duivel is online. Geweldig, ook zo'n online persconferentie. En ik kan u vertellen, de directie van L1 had het paraat gemaakt dat we nu samen met de verborgen camera's bij u naar binnen kunnen kijken. U merkt er niks van dit gewoon. Dit of er zelf zit, het gebeurt weer niks. We komen niet in de puus of op de wc. We zoeken alleen de schoonste verkleede hampeleman. We hebben nog een echte leuke eerste prijs. Er kan op de koffie komen met de directie van L1. Ja, ik vind het echt geweldig idee. En misschien kiet er ook nog geen beter koffie. Wie heeft dat de kerk gaat nu voor de kerk gaan een Elbere Vlaam, nu maar vandaan. Met verzoerde slagroom.
Wat is los, hoor? Wat is los, Lionel Betsen? Corona, gangsteren en gangsterinnen, hoor. Wat vangen ze met ons aan en wat voor wel zijn voor het seretje komen, nu? De Heini, waar gaan we... Oh, is het kieken. Heini, hallo, jong. Alles goed? Ja, ik zet net zo met de Heini zitten, Friedel zitten. Ik weet durgerie. We moeten de heng wijzen. De heng kapot wijzen. We moeten de heng nog eens wijzen. De janse dag de heng wijzen. Mondenlang. Weet du misschien wanneer ik mich warm mag douchen? Ja, jongen, met de Heini het al niet wist. Met de Heini het al niet wist. Corona hadden ze bij de oren. Op de 1,5 meter. Alles is 1,5 meter. 1,5 meter heen, 1,5 meter door. Voor hand heen kan ik u vertellen, de grootste problemen gehad met de meterkas. Die waren maar 80 centimeter. En het steekt ook iedereen de hals vol. Verenigingen zijn op sterven dood. Zelfs de enige wandelclub van Kirchhoff, de scherpe spazierstek 40-45. Had nun teruglopende leden. Teruglopende leden. Dat is toch nooit story wel. En dan die rellende versangeleerde blagen. Criminelen met de pamperen nog aan die nog strongslerven stinkende voeten. Ik vraag me langzaam af wat slimmer is. Die pandemie of die godserbarmelijke idioten. Die schalenveger, die pietenberen, die vlokkenbullen. Die Wiksbrug, die verzamelde primitieve domheid. Jarenlang hadden ze geprofiteerd van de vrijheid en van alles wat ze helemaal kan krijgen. En dan wisten ze niks anders te bedenken wie zo'n teststroos in de fik steken. Of een paar armzielige knauwelen de route van het spitaal in te werpen. Nu, ik kan u vertellen, dames en heren, hersens zijn zo schön. Me wil dat jij de rennen zou. En ik zit al nu klap op de bank. Ik zit ze echt klappen. Och, de wappies kijken. Ja, och, de wappies kijken. Er zitten ook wappies tussen. Ik ga niks tegen wappies, Lu. Tenminste, niks wat hulp. Lu, de wereld is hem doode opgeschreven. De ganse dag hangen we aan die apparaten. Daar had het ook veel mee te maken. De ganse dag. De smartwatch. Google Home. JSM. We werden geleerd door de machine. Door de computer. We kunnen niet meer met die. Nee, we kunnen niet meer. Ik zat slechts in een auto. En ik hoorde, ik wist al niet meer tegen wem. Ik zei, naar de hel met ik. Zit er Tom. Uw route naar Heerlen wordt berekend. Ja. Dat is niet jot nu. Dat willen we niet. Ik geloof niet dat het beter is je te verliezen dat dat met nooit meer zal krijgen. Men moet zich verdragen. Ik vergelijk dat wel eens met een rief en langdurig huwelijk. Dat had veel voordelen. Een langdurig rief, huwelijk had veel... Wens de heemkuns en de werd met open arm ontvangen. Dan werd geduid en je putst en je knoevelt. Dan weet ze dat ze aan de verkeerde deur is. Ja, ons huizen zijn ongewoond. Voor je met z'n allen en met de ganse klimbiem gunt we door het putje. We maken een zoustal ervan. Echt waar. Dames en heren, van ik draai de wereld. En voor jeng tweede eerd. De climate change, de corona, verleven ze kort op één. We warmen dus onnodig op. We kennen niks meer van nee, we verdragen ons niet meer. Kort landje. Ik zit er zelf ook met. Vorige week had ik nog met mijn buurman opgetelefoneerd. Het was wel mijn spriester. Ik zei, luister, vriendje. Ik zei, wanneer u al seks had, ken ze dat ik het rustiger doe? Zit de Frieda jongen hassen en ik ben op het werk. Ja. Ik ken mensen die hebben zich voor minder achter de trein geworpen. Carisses in de brains, in de griesmassa. Gekker kan het niet meer werden. We moesten het erover handelen. Ik kan je ook zien wat zo bij u heen op de bank rum ligt. Oh, kijk toch. Daar Ger is ook een kijken. Onze Ger Koopman. Daar Bob de Bakkeraar. Onder de gouvernementele klusjes, man. Hij had nu een parlementaire enquête aan de voet.
Wat? Wat zeg ik? Ja, ik sta een parlementaire enquête aan de voet. Oh, dat ben je gewend. Oh, ja. Nu, alles is relatief. Het is precies wie de pessimist zegt. Erger kan het meer. En de optimist zegt, zeker wel. Dat is niet helemaal gemakkelijk voor onze Mr. Governor. De zwarte schnauzeman op het gouvernement. De Don Bovens. Hij verzuurt het tegen mij. Ach, Friedel, zegt, dat is een durgee. Wie dat ger begrijft, dat kan nog durch nul delen. Het is ingewikkeld. Het is ingewikkeld en het Friedel, mijn vrouw, dat zegt maar een mummie is ingewikkeld. En dat klopt hoor. Niks is meer wat het wordt en alles is wie het komen jeet. Ik zag laatst nog aan de meneer Storken door. Ik zag een jong met die koeten ook wel eens een paar kilo's er vanaf. Ja. Ja, zit de Friedel, jong, alles is relatief. Zit op Mars, weeg ik maar 36 kilo. Ik ben op de verkeerde planeet geboren. Ja, Lu. En dit is viraal, het ziet je. Dat ligt of alles zich op een andere planeet afspeelt. Vind je dat niet? Dat kan voorzien dat er mij als spasminister, de meeste politiceren, die brengen ons niet weer. Lu. Het enigszins richtige wat die doen, is het verkeerde. Kijk dich de arme Hugo de Jonge. En dem zijn treurige song wil ik niet storen. Genoeg vakserijs, dan weer niet genoeg. Lockdown of lockdown. Welke winkelen mogen op, welke niet. Midden in de winternacht ging de HEMA open. De politiek van het CDA. Dat is alsof ze die vrouw bij de seks in de vinger in de oren duwt. Dat brengt niks. Dat brengt niks nu. En dan dat Thierry Baudet, de barst van de talenten. Jenne weest welke. Gederingen zegt dat er nu eindelijk eens alles moet zagen wat er wees. Vang ik een goed idee. Dat doet het niet lang. En de wc-burstel is nu het nieuwe logo van het Forum voor Democratie. Wc-burstel model bidet. Past precies en het kleeft immer het Bronxramen. Dat Thierry is precies wie herpes. Kunt allemaal terug willen. Ik heb nog een speciaal gedichtje gemaakt voor de Thierry en alle broenen. Ooit zongen ze op het Duits van über alles. En voor over alles ruikt ooit het gras. En is het gras gewassen, dan weest het voor het schaf is het of raas. En zo jeet dat nietsens met gras. En dan de P van de alu. Alleen de paus was vroeger met de opvolger van de halfschore Samson. Voor je weg nog op de audiëntie, ik had het zelf goed zeggen, bedankt voor die bloemen. En dan de Rutte, de Mark, de Dreide, de Vleesjewoede, Smiley van de VVD. Meen het dat in de toeslag dat enige een appelvlam was. Hij kaltereert wat snak is, verkauft siaren uit de eedoes. Dat is precies wie die enge vrouw die zei, luister, ik los mich zwanger maken in de januari. Daar broek ik met vaste lover niet op te passen. Dat zo ongeveer. Maar Betse, fans en fanzinnen voor jullie alle nu aan de spuit. Voor jullie alle nu aan de spuit strak, alle nu. En waarom besteedt dan je vakserien tegen domheid, tegen jaloezie, tegen grote ego's, tegen pluuszuchtige plintenputscher, tegen rechts oester drieën vlugende flappesverjoeren, tegen de PVV. Waar stemt nog op dat gebleekt voortlogus Venlo? Waarom niet minder? Ik zal zeggen, over een paar weken zijn verkiezingen. En dan hebben het maar 2 grote verliezers. Fatsoen en moraal. En het kunde daar dat al die politiceren samen aan de hemelpoort stonden bij de Pietrus. En dan werd in het heilige bocht opgeschreven, hu, wordt de grootste terugroepactie in de menselijke geschichte. En wat voor plaats zal er voor han in die geschichte nu? Met al het gezeven en je klaaks. De Heini Loert net zocht de noodklok bij mij. Friedel zette, ik moet wakker. Het wordt de 1 november. Ik puts de brust van mijn vrouw. En het zei het beste nu een toer. Ik zei, dit is uw allerheilige. En dan heb ik dat wat voor mij het allerheiligste is, een multje. Dat is toch zo'n jong, zei ik. Zet de loester zetten.
Tot 2 november zette ik onder het dekbed. Ik zei aan mijn vrouw het beste, nun en toe. Zei het tuurtje, hu is aller zielen, hu ieren voor de doerde. Ja, dat is geweldig, lieve de vrouw. Zo jut is overal in. Ach, ziet het er niet, zijn de meningen over verdeeld worden. En er zit zuster, andere zit zo. Wenn ik je zou, wie het in de bikini ook zo zette ik, dan wil ik op wintersport. Ja. Wintersport is een onderdrukt zonkelverlangen. Gelukkig daarvan niet meer. Zonkelen ook niet van zitten naar heim, thuis. Home office. Maar het kunt alle nu, waarom jut? Je hebt me vertrouwen. Dan ik kom nog laatst herger tegen een kerk. Ik zei, mijn leven her, wat best dan toe hij? Zette ik werk heim. En heim is waar de sleutel past nu. Leeft ze samen, houdt poort ze samen, snapt dich vast aan de piercing van de buurvrouw. Creëer een nieuwe wereld, u zit de game changers nu. U zit de game changers, de influencers, de terroristen van de Limburgse levensfruit. Je hebt de taxichauffeur strakke tientje en zijn varen ranken op mij. Haal alle geld van de bank, je nest ervan, duw op alle knupjeren in de lift, waar zit te heng. Vasteloven is dit jaar niet gemakkelijk nu. Dat is hel werken. Ik wens u in de stille, dreumende vasteloven 2021 wens ik fröhliche Oesteren, zielige Pinkster in de tropische zomer. Adie, corona. Ik wens u in de stormische herfst, een bevroren winter, een warme winter, hongerweihnachten, een jouwe roets. En zaan adie, maar best iets ziet. Blijf vooral je zonk, dan dat bloedig 74 ronk had u vrije en jef jod a. Pas op, blijf daarna het paraat. Wees te heng, host in de arm. Wees met kouden, wees met warm, wees je kapot. Ja, dat wil toch stinken. Wees dich blitzenblanke, blinken, blijf heen, blijf verlengen. Op de 1,5 meter ook tussen het Heidi en de Peter. Alles vastpakken, wie me zegt, verborgen, lost u niet los. Wel ik u gewoon. Denk ook aan de buren van Nervenaar, Limburgse samen, vinkt door A. Klopt eens op de vinstere vroot, how do you do? I wanna make a laugh to you. Shop local heet het. Shop local, jef oes, geldig het verjeste, wie het niet. Bestel beer op het internet voor Hannes Nudig. Dat is geen wiets, den oets, dan kring van nu die sprits. En dan zagen we dat virus mag het osterschemmelschui. Maar vuur voor ze nog lang niet mee. Voor puutse, puurne, kusmoele, jeverschil. Voor smoeze de wel van onze rosa bril. Voor lage, jukse, in hongerd alle stemmen. Knallen onze dag, zonde met ze remmen. Voor huren engelenmuziek en hemmelsgezang. Freude, schöner, Götterfunken en Großester Alaaf, Halleluja, los schalle der laag, red Oesterhemmel en van jeder dag. Vieren voor nu, samen jullie zielig en vroeg, met bimmel en bammel en alle klokken die loe. Meer wie oers is Limburg, samen. Nun en voor immer, en eeuwigheid, amen. Buitenmars, abmars, veel nog verkousen, Oostkerkel.